De NAM won nog rond 2034 trok in, maar de winning van gas op de eerste kant van het Ameland. Hij zou er in 2018 maar ophouden worden, maar het bedrijf zien het een nieuwe vergunningsonvraag in. Tjinstanders van de gaswinning binnen teleurgesteld en zullen bezwier maken. De broeren Delmer en Jelle Los zullen dit jaar net starten in de A-klasse van de IFKS. Reden is dat ze net beschikken kunnen over haar scootje de Grutte Pier. Dat is eigendom van een oren IFK-skipper, Sikke Heerskop. De broeren Los zoeken een zakelijk skeel met hem ha. Basketbalclub Ares van Ljouwert is voor eerst reden. De Riedscommissie gaat juist een akkoord met een garantstelling van €100.000. Maar wil binnen 2 weken meer informatie houden de financiën van de club. De garantstelling kan dan nog inlutsen worden. Ook in Friesland is met teleurstelling gereageerd op het 2-1 verlies van het Nederlands elftal juist in Duitsland. De wedstrijd wie op verskaten plak in de provincie de Sjen op grote schermen, zoals hier in Café de Kroon in Snits. Joen en vannacht regenbuien met een temperatuur van goed 8 graden. Morgen op naar meest bewolkt en kans op een bui, het wordt dan 18 graden.